Nee, het is niet je telefoon, het is ook niet je computer en je AirPods doen het ook perfect. En dit geluid kan ik uitzetten. Maar heel veel mensen hebben ook het zogenoemde tinnitus. Het constant gepiep in hun oor wat ze eigenlijk niet uit kunnen zetten. Deze week is de Tinnitus Awareness Week in de UK en ik wil je graag meenemen in mijn verhaal. Zelf kreeg ik ongeveer 6 jaar geleden te maken met tinnitus. Ik weet het nog heel goed. Ik was gewoon op werk aan het kantoor en ik was al niet helemaal fit. Nou, ik ben gewoon door gaan werken en toen kwam ik 's avonds thuis en toen lag ik in bed en toen merkte ik al van, oh ja, ik heb een piep in mijn hoofd. Maar toen dacht ik al van, ja, dit heb ik ook wel eens als ik verkouden ben of als ik niet lekker ben, het gaat wel weer weg. Maar toen een paar dagen later was het nog steeds niet weg en die weken waren ontzettend zwaar. Ik moest gewoon leren leven met een geluid in mijn hoofd en mijn dokter zei toen ook van, ja, dit is tinnitus, dit gaat niet meer weg. En toen heb ik echt wel heel moeilijk mee gehad. Nou, uiteindelijk heb ik er veel over gepraat en leerde ik het accepteren en ermee leven. Totdat ik recentelijk een behoorlijk lang post-covid traject had, waardoor het geluid gewoon weer intens werd. Heel veel stress. En toen dacht ik echt van, ja, maar met dit geluid kan ik en wil ik gewoon niet verder leven. Maar gelukkig kon ik mij herpakken, heb ik er weer veel over gepraat en toen de rust weer kwam werd het geluid ook minder. Maar dat liet wel zien gewoon hoe intens het soms kan zijn. En je wordt ook overgevoelig voor bepaalde geluiden. Als ik een elektrische stekker ergens hoor zoomen, dan moet ik echt eerst dat geluid weg hebben voordat ik verder kan. Want je wordt gewoon gek in je hoofd. Maar gelukkig heb ik er echt wel mee leren leven, gelukkig. Tinnitus is iets wat ik niemand gun. Ik echt bescherm je oren. Ik ben wel eens bij een concert geweest waar ze 110 decibel draaien. Nou, volgens de Wereldgezondheidsorganisatie hou je dat maar 24 minuten vol. En ik schrok echt van de hoeveelheid mensen die geen oordoppen in hadden. Ik ben toen ook weggelopen, ondanks dat ik oordoppen in had, om mijn oren te beschermen. Dus echt waar, let goed op je oren, want tinnitus kun je gewoon niet terugdraaien. Mocht je al tinnitus hebben, ik leef met je mee. Ik ken misschien niet jouw verhaal, maar ik weet wel een beetje van wat je doormaakt. Dus let echt op jezelf, geniet van het leven en dan check ik je later.